Het hele festival Roef gaat over het idee dat er een heel onontdekt daklandschap is. Dat als je door de straat loopt, fietst, gaat, dat je niet weet wat er boven gebeurt. En wij willen dat dak tentoonstellen, waar de vogels zich verblijven, paradijsvogels. Dat is het idee van Roef, dus om de daken te laten zien. We hebben gekeken in de gebouwen, wat voor toffe dingen we kunnen exposeren. Dat hebben we hier nu. Dus we hebben virtual reality, we hebben een discussie over welke banen door robots of mensen moeten gedaan worden. Je kunt jezelf laten scannen in 3D en we hebben een bar met bier van regenwater. Hoe het ontstaan is, we hebben hier dus een netwerk van bedrijven in de straat onder de naam Knowledge Mile. En daar zit een hele goede energie in en Zoku zit erin, Foxtel, Casa 400, theaterschool, een Nederlands Filmacademie. Dus die hebben samen gezegd, we willen dit organiseren. Toen is een team opgestart die zei van ik wil het geheel organiseren en elk dak doet zijn eigen organisatie. Mensen verwachten niet dat je dit bij een hogeschool hebt. Mensen ontdekken weer nieuwe plekken, wat ik tot nu toe heb gehoord. Dus positief. En een heel wisselend publiek, dat is ook heel leuk. Er zijn gezinnen met kinderen, er zijn groepen vrienden die langskomen, er zijn ouderen die langskomen. Dus heel leuk om te zien. Amsterdam is gewoon hutje-mutje, het is rampvol. Op straat zitten we elkaar allemaal in de weg. En ondertussen hebben we boven op alle gebouwen wordt maar 2% van de ruimte die daar beschikbaar is, wordt gebruikt. Voor welk doel dan ook, of dat nou zonnepanelen zijn, groene daken of dakterrassen, maar het is maar 2%. Dus dat is eigenlijk gewoon, er is nog een hele stad te winnen bovenop op de stad. Dus wij hebben zoiets van, ja, waarom zou je zoveel moeite doen beneden? Als je boven gewoon heel veel kan creëren. En dat is ook onze grootste droom, dat we over een aantal jaar dit festival nog steeds kunnen organiseren, maar dat we dan ook hangbruggen zouden kunnen maken tussen daken. Zodat je gewoon eigenlijk niet meer naar beneden hoeft. En dat je gewoon een heel parklandschap bovenop op de stad krijgt.